Oh no. I buried it. Was die secundaire explosie daar? Ik ga het dubbele bij me. Bam. Hey. Hoe gaan? Hoe is het? Ik heb meteen een hamer voor je bek. Hi, Barriot. Jij ook hier? Gezellig. Waarom niet, hè? Wauw. Serieus, game.
doet dat. Iedere jump mij raken en dan daarna ook nog een charge. Bullshit. Waarom triggert mijn blok daar niet? Fuck off! Want je schiet de hele tijd. Doe je normaal ook niet. Ja, Kleven is captured. Goed. Wauw, echt. Ik vraag me ook af waar die anderen dood zijn gegaan twee keer. De rank zou je verwachten dat ze dit toch wel aan kunnen. Echt niet de slimste. Beef is never on my steak. Twee blijven vinden. Hartstikke. Die paard. Ja, even daarin travelen. Ietsje sneller. Waarom ga je hier?
Oh, in de boot. Zo, het was mijn tankoklok al. Thank you.
bent mij niet lief. Ik heb het in ieder geval al een heel stuk beter dan met die vorige groep. Misschien omdat hier door je vallen. Niet echt mensen doodrol. Hola, Kevin. Oh, waarschijnlijk trouwens die andere call lag trouwens niet. Verder achter wat ervoor zorgt, die lag. Als ik boven dat zwarte randje kom, dan loopt dat er onderuit. Dat in de tank zit, dat zwarte randje van mij. Schijnbaar komt daar de lucht door naar binnen. Dat is meteen een soort overstort. Gisteravond toevallig achter toen ik hem. Nee, ik heb nog geen contact gehad. Gisteravond kwam ik erachter toen vulde ik hem bij. Ik dacht, wacht tot na het weekend. Ik vulde hem bij en toen had ik hem iets te hoog. Toen hij eenmaal begon met uit te levelen. En ik zag het onder zo uitkomen. Ik denk, ah, dat verklaart het. Dus ik heb ook die andere coil niet meer geprobeerd, eerlijk gezegd.
Ik denk, als ik een ander glaasje ga halen, dat ik ook een andere coil moet halen. Want ik ga ervan uit dat een ander glaasje hoger is. Of zijn die net zo hoog, maar dan dikker? Een andere tank, zeg maar. Nee, daarom. Snap ik dat daar de koers niet in zit. Daarom vraag ik van bij een andere tank. Is de tank net zo hoog? Tussen 2 en 5 milliliter of zit daar ook verschil in, zeg maar. Als ze net zo hoog zijn, dan kan ik het met deze gewoon aan natuurlijk. Anders moet ik sowieso kijken voor andere coils. Oh, lager is gok ik niet erg. Daar kan ik ook niks overheen gooien natuurlijk.
Dadelijk even kijken naar deze hunt. Doe. Bam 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 bam. Even kijken. Wat moet ik hebben?
Dus ja, ik moet even kijken hoe hoog die coil van mij is, om het zo maar te zeggen. Maar ja, als het niet in de tank past, schiet ook niet op. Aan de andere kant moet ik ook weer kijken wat tanks hebben. Ik had eigenlijk gehoopt dat die allemaal dezelfde grootte zouden hebben, om het zo maar te zeggen. Doe niet. Lever ijsbrooms keer 10. Ja, inderdaad. Nou, dan moet ik dus kijken voor een Council of Vape tank, om zo maar te zeggen. Eigenlijk, komt eigenlijk op neer. Aangezien ik daar de coil van heb. Dat is het. Ja, het is de Vengeance X. Council of Vape. Moeten we even kijken. Kom maar goed. Vengeance X. Volgens mij heb je die ook op Discord ergens gelinkt. Ik denk dat ik daar ook een vape kanaal maak. Ik ga meteen eens kijken hoe dat zit met leeftijdbegrenzing. Dat was ook iets wat kon. Niet hebben. Sowieso had ik volgens mij ook een heel aparte coil erin zitten, renner.
heb je schijnbaar in goals die je moet vervangen. Dus niet zelf bouwen, heb je ook een paar verschillende dingen. Ja, daar was ik al bang voor. Ik had dat eigenlijk eerst eventjes met jou moeten bekijken. Dat een goede coil was. Aan de andere kant, Council of Vapor, er is niks mis mee. Dat is iets van ja. Dan we die gewoon. Oh ja. Nee, daarom. Moet alleen even kijken of we daar een 4,5 of 5. Als er geen 5 is, nou ja, dan pakken we 4,5, vind ik ook goed natuurlijk. Hoe leven we dan ook wel weer? Een mine tank zou nemen in die oil tank. Wacht even, dat volg ik niet. Oh, dat voor jouw tank ook een coil versie is, bedoel je? Dat is op zich wel interessant. En dan kan ik later altijd nog omwisselen als ik inderdaad zelfbouw wil gaan doen. Ja, is ook wel. Het zal er een beetje aan liggen hoe lang ik met die coil kan doen deze. Ja, ik merk alleen dat 2 milliliter een beetje weinig is.
Valt op zich ook wel mee. Afhankelijk van hoe vaak je dat moet doen. Met een tankenweek of met de coil? Wat zou ik zeggen? Daar is natuurlijk ook een verschil in. Ja. Moet je dan even goed een andere coil doen? Ik dacht dat je juist alleen katoen hoefde te vervangen, om het zo maar te zeggen. Oké, dat snap ik. Maar ik dacht dat je de coil zelf niet hoefde te vervangen, zeg maar. Alleen het katoen en dergelijke. Schoonmaken, nieuw katoen erin. Dat je aan de coil zelf niks hoefde te doen. Dat dacht ik, in jouw geval. Ja, oké. Okay. Of de quest niet. Even zien. Ja, komt wel, joh. Komt allemaal goed. En dan proberen te leren, zeg maar. Allemaal. Alleen bij ons op het werk is gewoon momenteel een gek huis. Beetje gelimiteerd in wat ik momenteel in mijn hoofdje op kan nemen.
Ja, kom maar goed, kom maar goed. Die ook. Okay. Nee, die heb ik nog niet gedaan. Namelijk alleen maar die AT-quest. Oh, wacht, we hebben die andere kelderquesten nog. Ik ga eerst even naar de wc. Even kijken, events. En we hebben die gedaan. Underground food. Deel. We hebben een 9, 16. Moet ik inderdaad die crimson food hebben. Maar dan gewoon pech.
Even. Ietsje aanzetten. Ik heb ook gemerkt dat mijn tank zwak stuk prettiger is dan de ball tanks die ik gekrukt heb. Even kijken. Oh, hier hebben we ook. Hebben jullie nou mij aan het vervelen? Heb ik lopen. Serieus. Carries heb ik niet bij me. Fijn. Precies wanneer ik potion al gepakt. Gezellig. Ik ben daar terug. Nee. Veel nieuwe klanten op het werk of wijzigingen in de werkzaamheden? Nieuwe klanten. In goed 9 dagen tijd 4 nieuwe klanten. Soms op de afdeling. Ja, klanten zelf
Het is niet moeilijk werk, laat ik het zo zeggen waar we erbij hebben gekregen. Maar het is gewoon omdat het in 9 of 10 dagen tijd 4 nieuwe klanten zijn. Het is gewoon even te veel op het werk. Ja, het is anders gewoon mijn kop in huis. Dat nu een beetje verspreid zou zijn over een maand of over 2 maanden. Gewoon in ieder geval aan één klant een beetje wennen. Dat een beetje automatisme werd, zeg maar. Voordat je de nieuwe kreeg. Dat heb je nu niet. Je hebt de ene klant net training van gehad. Nog geen telefoontje van gehad. En je krijgt de volgende klant alweer op de dak. Zo maar te zeggen. Qua training. Ja. Maar nogmaals, dat is wat ik zeg. Het schakelen op zich is het probleem niet. Dat zijn we gewend, schakelen tussen verschillende klanten. Dat wen je aan. Maar daar wen je alleen aan als je de stof beheerst. Die kun je alleen beheersen als je daadwerkelijk de kans krijgt om het te leren natuurlijk. Niet dat je meteen de volgende training erop krijgt, waardoor je op moet passen dat je dingen door elkaar gaat halen. Dat is gewoon het probleem momenteel. Oh, dat is een bonusrenktiet. Ja, daar hadden we dus niks aan. Is de 2 de deliveries gedaan. En die was dat wel voor iets? Die gewoon eens even doen. Even kijken welke twee als bloem. Ook hier. Helemaal butterpap.
Butter. 15. Oké. Iverian ticket krijgen. Weer eentje groen maken. Is ook niet verkeerd in een event binnen te krijgen. Nee. Spring Macats. Dat is hetzelfde. Even 16. Oké. We zullen zien.
niet waar ik wilde zijn, maar... Oh. Hi. Waarschijnlijk niet uit de mijn, want dan hadden we het al gehad. Poison. Is wat ik moet. Heel vanaf dan.
Damn. Ah. Bij die rode gebieden zijn. Alweer wel. Oops. Oh, ik twee tegelijk. Oké. Nou moeten we 3 spul springtickets hebben. Nou, ik ben benieuwd hoe we hier op kijken, net zoals net. Uiteraard, maar eentje. Henk. Nou, die nog maar een keer doen. Ik weet nou hoe die werkt. Waar kunnen we van één?
Is er net eentje. Helaas. Ik had naar een andere hot spring. Dan. Weer maar eentje. Wel een VIP catch, dude. Heet het nou echt? Nee, wel de omsteeks. Damn. Sexual. Of in ieder geval dingen vier. Oké. Dan zijn die kelderkasten nog niet zo heel slecht. Is steeds die eerste, dat hij net voor die ingang staat. Ach ja. Ik moest hebben 3.
Dus als we nou een ticket krijgen, hebben we er in ieder geval 3. We hebben die ook afstrepen. Ja, we hebben weer een ticket. Hier. Er is er steeds maar eentje, maar ja, gezien hoe lang we ermee bezig zijn. Hè? Eens even kijken. Is er nu weer 2 dingen bij wat we technisch gezien zouden kunnen craften? Moeten bestaan. Niet. Ah, apart. Die heb ik er niet bij staan. Oké. Dus die kan niet. Gaan we eens even bij de rank. Kijken voor die delivery. Hebben we een weg om die is. Even die wikkeler. Boven beginnen is makkelijker. Boven naar beneden is makkelijker dan van beneden naar boven. Weer zo'n capture ding zijn als net. Alleen even kijken wat de wikkelers zijn. Oh, dat is natuurlijk. Hey Lord Chas, bedankt voor de host. Ah, dat zijn ze inderdaad. Oké. Hoe was de stream, jongen? Kutreclames. Hey, bedankt voor de hoes, jongen. Hoe was je stream? Ja, rustig. Kijk. Dat is op zich ook niet verkeerd. Hoe gaat hier? Goed, goed. Ik ben eventjes een beetje voor het event met die delivery quest momenteel bezig. Te hebben. Die even van het lijstje af kunnen strepen als gedaan, zeg maar. Mag ik eigenlijk Kelly shoot?
infantry gedaan en zinkhoog wapenschap. Dat is toch geen weekly op het moment. In ieder geval geen bounty. Oh, ik heb trouwens nog niet eens naar een daily bounty gekeken. Alleen straks niet vergeten die weer om te wisselen. Die mantel. Mijn zin over moet ik ook nog. Och. Om mijn coins. En nee, deze wikkelers. Ja, nog een beetje wat naar beneden. Pom, pom, pom. Pom, pom, pom. Ah, kom die dingen overal tegen. Oh, zie. Echt. Ik zal wel weer. Oh. Oké. Weer op de verkeerde plaats kijken. Mis. Ik ga nog verbinden toch. Er is in ieder geval weer één. Deze kant. Ook weer één. En weer terug. Als het er eet, vind ik het goed. Ik heb een paar kop neer. Wel een beetje apart.
Ja, daar zat ook een beetje vertraging op de rest. Ik kan nog een tweede halen, maar dat viel even tegen. Hoi, was toch raak? Oh, dat waren er twee in één keer. Oh, wat een pokkenquest is dit. Even kijken. En die krijgen we eentje natuurlijk. En twee. Oké. Okay. Nog wel één keer als goed hebben dan. Even voor wat voor ontwikkelaar het. Bounty. Huh. En ook compleet dan. Wauw. Dus kortom, je moet die openen, anders ziet hij er niet. Want ik heb net een quest gedaan in Coral Highlands. Dragon Boot en die Ebben heb ik ook gedaan. Twee keer zelfs. Wauw. Oké, weer wat geleerd. Volgende keer als we inloggen, eerst even naar de bounties kijken. Bij 1. Twee veldjes zaten waar ik neer kom. Helemaal opnieuw begonnen? Nee. Hoezo dat? Ik heb in de basic game gewoon nooit veel gedaan. Wel eerst. En die was mis. Ja en nee. Ik heb... Op release gespeeld van de PC. Alleen met alle server issues toen op tijd was ik gewoon helemaal klaar met de game. Ik heb hem toen ook niet afgemaakt. Ik ben... waar ben ik gebleven? Na Zora ergens. Kan ik eventjes moeten kijken bij de sidequest. Misschien dat ik nog kan zien... Waar ik toen de tijd gestopt ben, ben ik net voor Iceborne release. Ben ik zeg maar verder gegaan. Het is gewoon een release. Of een grind game. Wat op zich helemaal niet erg is, hè? Begrijp me even niet verkeerd. Ik ben al lang bij dat er geen de grinding land. Daar ben ik dan wel met je eens. Maar ik ben al lang blij dat er eigenlijk geen microtransacties in zitten. Ja, voor de hoeveelheid beesten, om het zo maar te zeggen, om daadwerkelijk te levelen. Zeer zeker. Wauw, oké. Om mij op laag level... Guiding Lands echt super.
zoveel beesten heel vlug achter elkaar. Dat gaat super hard met levelen. Op hoge levels, ja, kan ik me dat heel goed voorstellen. Dat die heel veel kraakdieren wordt. Maar je, natuurlijk zit dat je de levels in orde moet houden, ga ik vanuit. Dat zal op hoger level nog veel extremer zijn dan op laag level natuurlijk. Want mij interesseert het momenteel niet als de ene hoger wordt als de andere. Overal zitten mobs. Het enige wat ik nog eigenlijk moet doen is mijn rotten veel op 6+. Wat met onze lieve T-Rex. Die moet ik farmen voor mijn chestpiece. Ik zit ergens in de 70 volgens mij. Master rank. Dat was lekker handig. Hoi. Dan zijn ze meteen weg. Ja, ik moet nog 2 upgrades. Of 2 armor pieces even upgraden, wil ik eigenlijk. Ik heb die Astral heb ik 3 pieces nou geunlocked. En al geleveld. Van de Astral armor dingen. Dus moet ik nog 2 pieces eigenlijk van. Maar dan moet ik in de Guidelands tempered mobs voor hebben. En dan kan ik nog daarna nog eens gaan kijken naar mijn gewone armor. Daar heb ik nog niet eens naar gekeken wat ik daarvoor nodig heb. Ik ga ervan uit dat dat dezelfde shards zijn. Ja. Wat? Wauw. Ja, laat maar. Ik kan er niks van zeggen. Ik moet nog 2 tenderplates eigenlijk hebben. Maar dat heb ik niet per se van het event nodig. Of tijdens het event. Even kijken. Waarom niet? Dit is nu... Oh, dat is een... AR natuurlijk. Wikkeler het. Ja, ik heb in ieder geval voldoende tickets. Overige materials, dat kan op een later tijdstip. Zo, weer eentje klaar. Het begint al wat te worden. Al behoorlijk groen te worden. Oh ja, dan moest ik nog veel naar dingen toe. Ja, dat kan ook later. Alhoewel, die Booyakon ticket niet. Dat ik wel tijdens het event moet halen waarschijnlijk. Kijken waar die vanaf komt. Normaal komen die tickets van... Tempered of... dingen. Hartstempert. Even kijken. Pipi die die symbols. Tickets. Anjova, Zora. Leuk. Luna. Theo.
even. Kloeg. Ka. Oh. Oh ja, take it. Ik love it. Die kast. Even kijken voor mijn groene armor. Neem ik aan dat ik die elders spirit gems moet hebben. Spirit veen. Oh, dat zijn gem zelf. Oh, crap. Nog veel erger. Gems. Oh, fuck. Niet in shards. Alleen die astrals en shards. Oh, dat wordt nog gezellig dan. Om die te upgraden, oké. Okay. Even kijken wat die Eklovers United voor is. Oh, 11. Oh nee, een 6 sterren. Hier moet die staan. Oh, hier. Met twee kippetjes erachter. Achter. Laten we dat eventjes doen. Klaar uitschieten voor als iemand anders deze nog moet hebben. Oh, kut. Ik ben vergeten. Een vitality cloak terug. Oh, hallo. Trouwens, best groot, meneer de kip. Do
toe. Hier die grote kip doet. Die kikraat komt bijna niet zo meteen klaar. Eén ticket. Als ik er nou nodig had of dat wel is. Nee, want dat is best wel hard. Die stuks dus. Cookie. Ik zou willen of op volgorde hield of iets, maar niet heel tijd door elkaar gehoord. Blijf je bezig? Mijn steen te laag, hè?
Een ticket. Zo, dat is goed. Nummertje 3, als we deze klaar hebben, dan weer een quest af. Mega Man, drum drum.